Bij de vrouwen is die een 66 deelnemers aan de start. Het NK gaat door 70 rondes. De wedstrijd is wel wat vlak, er gebeurt net al te volle. Toch zijn er 4 vrouwen die de ronde voorsprong nemen. Maar onder oren Riks Meijer van het Jereveen. Het peloton moet dan maar nog 6 rondes te gaan sprinten om het 5e plak. De 4 oerbruine vrouwen moeten dan nog uitvechten zien waar het Nederlands kampioen wordt. We binnen Lisanne Soumanta, Karin Kleibeuker, Lisa van der Geest en mijn nummer 90 Riks Meijer. De finale strijd is die tussen Meijer en Soumanta. En die laatste valt. En dus is Riks Meijer de nieuwe Nederlands kampioene. Ja, heel apart. Het is gewoon alles eruit op dat moment. En dat tingst ik net nooit, hè. Dorst gewoon. En nou stink om de heegste treden. Dat is wel, heel bijzonder. Alles wat ik toch heel bijzonder zag. Bij de Mali binnen 61 deelnemers, maar grote favoriet Arjan Stroetinga van Waskemar. Hij was al 4 keer Nederlands kampioen. De wedstrijd gaat over 150 rondes en ik domineert de BAM-ploeg van Jillert Anema, de Friese coach. Er binnen verschillende ontsnappings, maar uiteindelijk zijn er 4 man die een ronde voorsprong nemen. Het peloton is dan al aardig uitinnen. Het jouwt loon hoe het gaat. De 4 man die het oerbleven binnen Ingmar Berga, Bart de Vries, Jouke Hogeveen en Frank Vreugdenhil. Net een van de 4 komt echt voort. En dan mag het in de laatste ronde uitvochten worden. En het is weer de BAM-ploeg die het wint. Ingmar Berga is de winnaar. Tweede wordt Bart de Vries van De Houlen. Ja, dat is vreselijk zuur. Vooral de laatste paar meters had ik een hogere topsnelheid dan Ingmar Berga, dacht ik. Hij had alleen een betere acceleratie in. Ja, het was zo'n zware wedstrijd. En dan, ik was echt de sterkste vandaag voor mijn eigen gevoel. Ja, en dan zuur dat je tweede wordt, absoluut. Voor Ingmar Berga is het zijn tweede titel. In 2007 wie Rick al Nederlands kampioen.